Maar ik trekt weer een paar aangeven van Stadsvereniging de Lotte Zittend. Op deze vijfde dag van de Zittische Pastoraal Zesdaagse. Tja, ik ga lachen, joh. Dat is genoeg verkleders, wat is dat? Paprika, tomaat, appelsier. Ja, nee, dat is wel zo denken, van veel natuurlijk wel. Pastoraal samen, we moeten iets sneller in. Aardig trekt de buur op de laatste meters van onze optocht. Maar hier nog op de Blitzengrade met Knuffelbergen. En dan nog het hoogtepunt van de optocht natuurlijk. Onze stadsmens Leon de Eerste met appelsinen. Appelsinen. Ja, nee, voortdurend is er op de kans is even aan de ring gekomen. Versteekt het meisje het grasburgerliggen. Sommigen jullie mensen uit het geheugen kregen. En dan nog eens een keer naar actie. Die maal, veel leed. We zijn zo blij om er nog een keer te zijn. Ja. Nou. Vastelavond samen. Blijf voor het tilletjes en maar op toe. En de laatste meters. Want hij doet voor ons. Hierna nog de Prinsengarde. En daarna natuurlijk stadsprins Leo de Eerste. Met kisten appelsinen. Ik hoop tenminste te rekenen met dit goud dat het dat hier hebt. En dan maak ik voor me doet. Deze voeten. De kans compleet. Vastelavond zit het. Hallo. Vastelavond samen. Ja.